Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u er weer bent. We zijn op een speciale locatie. We zijn in Scharlo op de Scharloweg voor het gebouw van de Consejo Supremo Electoral Curaçao, de electorale raad. Waarom? Omdat hier dadelijk informatie wordt gegeven, maar ook omdat er op 23 januari op deze weg alle partijen die mee willen doen aan de verkiezingen daadwerkelijk hier komen om hun kandidatenlijsten in te leveren. En dat is belangrijk omdat we dan weten hoeveel partijen er mee gaan doen aan de verkiezingen op 21 maart van dit jaar. Later in deze uitzending meer hierover. Laten we nu beginnen met het reguliere nieuws. Corendon biedt cruisereizen aan. Dat is gisteren bekendgemaakt door de baas van Corendon, topman Attilay Oesloe. En dat is een speciale gebeurtenis omdat mensen die op een cruise willen nu vanaf Curaçao kunnen instappen. Het gaat om cruises die zullen worden georganiseerd van 19 november van dit jaar tot 21 februari volgend jaar. En de cruises gaan naar Guadeloupe, Barbados, Sint Kitts, Sint Lucia, Sint Maarten, Aruba en Bonaire. Het betreft een samenwerking van de Britse rederij Ambassador Cruise Line en Corendon. En daarmee is Curaçao een vertrekpunt voor de Caribische regio. Venezolaans protest op Curaçao. Vandaag wordt Nicolás Maduro beëdigd, opnieuw als president van Venezuela. Wereldwijd waren er gisteren protesten daartegen van mensen die vinden dat niet Maduro de officieel gekozen president is, maar Edmundo González Urrutia. Ook op Curaçao werd gedemonstreerd. Op het Wilhelminaplein kwamen Venezolanen bijeen om hun steun te betuigen aan Edmundo González. En zij vinden dat daarna geluisterd moet worden en ze zijn tegen de herbenoeming van Nicolás Maduro. Meer nieuws over Venezuela. Negatief reisadvies voor Venezuela. Dat heeft de Curaçaose overheid gisteren bekendgemaakt. Het huidige reisadvies voor Venezuela is negatief. Al sinds de verkiezingen van juli vorig jaar is de situatie in ons buurland onrustig. En dat neemt alleen maar toe. Daarom zegt de overheid in navolging van het Nederlandse ministerie van Buitenlandse Zaken om niet naar Venezuela te reizen tenzij het strikt noodzakelijk is. Wie al in het land is, kan zich registreren via de informatieservice van het ministerie van Buitenlandse Zaken. Maar de boodschap is, wees alert, vermijd samenscholingen, mensenmassa's en demonstraties en volg het nieuws via de lokale media. Overleden vrouw blijkt Latina, dat melkte extra. De vrouw die dinsdag aangetroffen is bij Sabana Hundu is een vrouw afkomstig uit de waarschijnlijk Dominicaanse Republiek. Ze was naar Curaçao gekomen, voelde zich niet lekker en is van de luchthaven afgegaan. Wat er toen is gebeurd, dat weten we niet, maar wel dat ze is overleden met ongeveer 50 bolitas in haar maag. Het is geen jonge vrouw, maar wie het precies is, dat moet nog bekeken worden aan de hand van haar kaak. En dat worden gegevens naar verschillende landen gestuurd. Men gaat ervan uit van de Dominicaanse Republiek. Punda heeft last van een onaangename geur. U ziet het op de beelden. Er komt een onaangename geur uit de riool. En daarom worden er kleedjes op de roosters en de putten gelegd om te voorkomen dat iedereen die in Punda is getroffen wordt door de stank. En het is een manier die de geur een beetje weghaalt, maar er is nog steeds wel sprake van overlast van rioolgeur in Punda. En dat is vervelend. Minister van Justitie bezoekt de ABC-eilanden. De Nederlandse minister David van Weel van Justitie en Veiligheid brengt van 12 tot en met 17 januari een werkbezoek aan Bonaire, Aruba en Curaçao. Het bezoek staat in het teken van kennismaking en het versterken van de samenwerking met diverse justitiële en bestuurlijke partners in het Caribisch deel van het Koninkrijk. De minister start zijn werkbezoek op Bonaire, daarnaast reist hij af naar Aruba en uiteindelijk komt hij op Curaçao. Politie Aruba treft verschillende soorten drugs aan. Dat heeft de politie gisteren bekendgemaakt. De narcotica-eenheid van het Arubaanse politiekorps heeft bij een huiszoeking in Tanquilendert verschillende soorten drugs in beslag genomen. Er werd een 24-jarige man aangehouden. En de drugs die waren aangetroffen gingen onder meer om marihuana, ecstasy, LSD en cocaïne. De exacte hoeveelheden zijn niet bekendgemaakt. De man is gearresteerd en de drugs zijn in beslag genomen.
We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We zijn bij de Consejo Supremo Electoral Curaçao, de electorale raad. En we hebben een gesprek met Cheryl Losiabar van deze raad, die uitlegt wat er allemaal gaat gebeuren op 23 januari. Dan kunnen alle partijen die dat willen hun kandidaatlijst inleveren. Zoals bekend, de verkiezingen kent vele belangrijke data. Er zijn al enkele geweest, onder meer het bepalen van het aantal stemgerechtigden op Curaçao. Dat zijn er meer dan 111.000. Maar nu is het belangrijk om te kijken welke partijen allemaal mee gaan doen. Kijk naar het interview met Cheryl Losiabar. Eerstvolgende belangrijke data is nu 23 januari. Ja. Dat is dan op een donderdag en tussen 9 uur en 4 uur 's middags mogen alle, en of niet mogen, moeten alle partijen die eigenlijk willen meedoen met de verkiezing hun lijsten komen inleveren. Ja. Het is alleen maar die dag, dus geen enkele dag Niet eerder. ervoor, niet daarna. Niet ervoor, niet daarna. Dus alleen die dag mag je dat doen. En dan ook, heel belangrijk om te weten, tussen 9 en 4. Ja. Dus 5 uur, niet 8 uur, absoluut ook niet. Dus dat zijn dan de regels die in de landsbeordening staat geschreven. Ja. En tot nu toe hebben we 17, het is niet zozeer dat we zeker weten dat het 17 Nee. worden. Het zijn dan zeg maar indicaties. Ja. Ja, 17 partijen hebben aangegeven dat ze dat willen doen, de Ja. 23e. Dus alles, dus uiteindelijk weten we zeker de 23e wat wel gaat en wat niet. Ja. Dus pas daarna weten we zeker om hoeveel partijen het gaat en hoeveel partijen niet. Dus in het verleden hebben we gezien dat op die dag zelf komen partijen aan, dus die niet van tevoren hebben aangekondigd. En ook hebben we ook in het verleden gezien dat de partijen die wel aangeven, toch niet komen opdagen. Dus van alles nog wat kan gebeuren. Dus de 23e is wel een heel belangrijke dag, want dan weten we precies hoeveel partijen eigenlijk willen meedoen aan de verkiezing van 21 maart 2025. Maar dat mag dus. Dus je mag meedoen aan een partij zonder dat je het van tevoren gemeld hebt. Maar als je precies op die datum komt en je hebt een lijst met namen en je zegt ik wil meedoen aan de verkiezingen, dan kun je meedoen aan de verkiezingen. Ja en nee. Ja, in principe wel, maar er zijn heel veel voorwaarden. Dus de voorwaarden moet je wel, dus op een gegeven moment, je kan niet op gewoon een blanco papier. Niet 's ochtends vroeg denken van... Dat zou ook kunnen, maar dan moet je wel de officiële papieren van de electorale raad krijgen. Ja. Dus als je die papieren niet hebt, dus je kan op een gewoon A4 papier dan zeggen van oké, dit zijn mijn kandidaten, dat kan niet ingeleverd worden. Dus het zijn dan belangrijke papieren, dus alleen officiële papieren van ons. Die krijg je en op die papieren mag je dan de kandidatenlijst maken en dat moet je dan inleveren. En ook nog met een aantal dingen. Je moet dan zeg maar, we moeten dan ook kijken of de mensen die dan op de kandidatenlijst kiesgerechtigd zijn, ja of nee.
of ze dan daadwerkelijk zichzelf hebben opgegeven om. Dat niet... Dat je je buurman opgeeft zonder dat hij het weet. Nee, dat gebeurt niet. Dus dat soort dingen mogen niet. En ook als een partij op dit moment geen zetel heeft in de Staten, die moet dan ook nog een retributie betalen bij de ontvanger. Daar heb je dan ook een kwitantie voor nodig. En sowieso, dus de eerste nummer 1 op een lijst, die moet dan ook een pasfoto hebben ingediend. Dus er zijn een aantal dingen die daadwerkelijk aanwezig moeten zijn. Dus je kan op de dag komen, maar dan heb je wel alles nodig die je nodig hebt. Ja. Dus zonder, dan is eigenlijk per definitie zo'n lijst al ongeldig. Maar dat gebeurt dan in een ander proces of een ander moment, dat we dan daadwerkelijk gaan zeggen van oké, al deze partijen hebben het en of hebben het niet. En dus deze partijen gaan verder met de verkiezing, ja of nee. En er zijn ook partijen die de intentie hebben om zich aan te melden, maar vanwege allerlei redenen uiteindelijk dat toch niet doen. Ja, precies. Dus dat hebben we ook altijd meegemaakt. En dus waarschijnlijk kan dat ook nu het geval zijn. Dus daarom zeg ik van, de 17 die we nu hebben aangegeven zijn alleen maar indicaties. Maar daadwerkelijk, wij krijgen ook, en de bevolking krijgt ook daadwerkelijk te weten, 23e, om hoeveel partijen het gaat. Dus 23 januari, zeg maar rond 5 uur, nee, iets eerder, dus nou in principe officieel, we zenden dat allemaal uit. Dus rond 4:15 weten we allemaal om hoeveel partijen het gaat. En hopelijk dan ook dus wie de partijleiders zijn en dat soort dingen. Want die informatie hebben wij op dit moment ook niet. Nee. Dus we hebben wel een aantal namen van partijen, maar wie achter zit, partijleiders en dat soort informatie, dat weten we ook allemaal niet. Jullie zitten nu aan de Scharloweg, mooi gebouw. Dat betekent dat de partijen, soms met heel veel aanhangers, hier naartoe komen gaan. Er is een heel schema gemaakt, vlaggen buiten enzovoort. Het is eigenlijk bijna een soort carnaval wat er gaat gebeuren. Een hele kleine. Een hele kleine, maar heel leuk. Ja. Ja, inderdaad. Dus dat gaat, ik hoop dat het echt heel leuk gaat worden. Dus wij zijn ook dus al de voorbereidingen die we treffen, dus het zijn daar ook op gericht. Dus in het kader van openbare orde, alles wat gedaan moet worden. Dus dat zijn dingen die ook dan, dat zijn dan zeg maar achterliggende, zeg maar, werkzaamheden die geregeld moeten worden in het kader van verkiezingen. Ja, inderdaad. Dus Scharloweg, een gedeelte van Scharloweg, die wordt dan afgesloten, zodat de partijen hier kunnen komen en dan naar binnen en dan hun lijsten inleveren. En dus dat proces moet dan zo ordelijk mogelijk gebeuren. Dus dat is gewoon heel belangrijk. Ook voor alle mensen die dan meekomen, gedragen en dan gewoon opletten. Dus het is een samenkomst van iedereen. En net als de gouverneur dat heeft gezegd, dus het feest van de democratie. Ja. Dus laten we dat ook gewoon mooi maken en mooi houden. Dat is gewoon heel belangrijk. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We hebben weer wat informatie gekregen over de verkiezingen. 21 maart moet u stemmen en 23 januari hoort u welke partijen allemaal mee gaan doen. We houden u op de hoogte, zoals we u op de hoogte houden van alles wat gebeurt op Curaçao. Dit was Extra Journaal vanuit Scharlo. Beste dag.